Een zogenaamde traverse. Van der Horst beweegt zich in dwarsrichting langs de rots. Oké, komt ie, hè? Oké, touw. Het ergste en zwaarste gedeelte heeft hij nu gehad. Wat rest is het laatste stuk loodrecht naar boven. Touw, Frank. Oké, kan ik. Frank Siller, om Ad bij zijn bewegingen goed te kunnen volgen, is hierbij gaan liggen. Nog een paar meter scheiden Ad van der Horst van de top van zijn route. Niet de letterlijke top dus van de rots, zoals bij het alpine klimmen, maar de top van zijn kunnen binnen zijn moeilijkheidsgraad. Ja. Hoe verhoudt zich jouw niveau nu tot echte toppers, zeg maar Rabutu, Gulich, Moon? Daar zit ik onder, ja. Daar zit ik duidelijk onder. Daar zit bijna de hele Nederlandse top ook onder. En, dat is een kwestie van, wij hebben geen rotsen, wij zijn vlak. We moeten nou minimaal een dag, 2 dagen rijden om in een klimgebied te komen. Klimhallen, van kunststofgreep met kunststofgrepen, die zijn er nog niet zoveel. Kwamen die er meer, dan konden we ook wel betere klimmers krijgen. We zitten niet zo slecht, we zitten zeker redelijk dicht bij die top. Maar we missen gewoon dit. Zou je toch wel in je hebben om zo ver te komen? Ik denk, als ik alles weer aan de kant zet, zoals ik me nu voel, moet ik nog verder kunnen komen, ja. Maar dan moet ik ook, nou, om het zo erg te zeggen, zelfs mijn vrouw ook aan de kant zetten. En dat doe ik niet meer. En wie zijn wij dat we hem daar ongelijk in moeten geven? Voordat we gaan kijken naar de meest spectaculaire klim van een van de beste sportklimmers van de wereld, trekken we ons nog eenmaal terug in de mooie omgeving. Dit is Fontaine de Vaucluse, een dorpje met een toeristische uitstraling als die van bijvoorbeeld Valkenburg of Monschau in de Duitse Eifel. Dit fenomeen trekt per jaar 1 miljoen bezoekers. Het is de Fontaine de Vaucluse. De uitmonding van een groot onderaards rivierennet dat het kalkhoudend water door de hoogvlakte van de Vaucluse stuwt. De bron was er al in de oudheid. En bij tijden van hoog water spuwt hij zo'n 150.000 liter per seconde uit. Het lijkt wel een bodemloze put, want bekende onderzoekers als de Duitser Jochen Hasenmeier en de Fransman Jacques Cousteau slaagden er niet in de bodem van de put te bepalen. Wel ontdekten ze dat er vissen in leefden. Vissen ter grootte van 30 tot 50 centimeter. De laatste meting, via een per draad bestuurd duikapparaat, dateert van 1985. En toen kwam men tot een diepte van 315 meter. En dat was nog niet eens de bodem. Een interessant en boeiend verschijnsel dat onder andere in de 14e eeuw aan de Italiaanse dichter Petrarca de mooiste verzen ontlokte. En toen al schreef hij ook over die olijfboom, want die stond er al in de 14e eeuw.
We hoorden zijn naam al even noemen en we zagen hem bij het begin van deze reportage aan het werk in zijn eigen klimruimte. Didier Raboutou, een 29-jarige in Toulouse geboren sportklimmer. Vorig jaar nog kampioen van Frankrijk en in 1989 tweede bij het wereldkampioenschap sportklimmen. Aanvankelijk een begenadigd skier en judoka, eerste dan, verruilde ook hij de sneeuwpiste en judomat graag voor het sportklimmen. En dit gebeurt dagelijks in zijn garage thuis. Je m'entraîne à peu près 5-6 heures par jour et je me repose 2 jours par semaine. Et donc je fais ça à l'escalade en professionnel. J'ai des sponsors qui me parrainent pour pouvoir grimper tous les jours, m'entraîner et pour m'entraîner pour les compétitions bien sûr. À quelle qualité dois-je répondre pour être un bon escaladier? Est-ce que c'est seulement une question d'avoir beaucoup de muscles? Non, l'escalade c'est avant tout beaucoup dans la tête. Et il y a beaucoup de grimpeurs qui pensent que l'escalade c'est le muscle. Mais c'est vrai que c'est important d'avoir de la force. La force on la travaille, c'est facile à travailler la force à la limite. Mais par contre avoir une bonne tête, être motivé et toujours face à l'objectif, arriver au sommet, c'est le plus important et je crois que c'est ça qui conditionne l'ascension. Et quant à la technique de faire une escalade, comment est-ce que vous la développez, ta technique? Ben, la technique, c'est tout ça. En fait, c'est le mélange du côté de l'aspect psychologique, musculaire, souplesse, endurance. C'est tout qui se cumule. Et puis grimper, c'est simplement répondre arriver à lire le rocher, à décrypter les mouvements, les enchaîner avec le plus de facilité possible et avec comme objectif d'arriver au sommet. Vous ferez pour nous une route 8B, mais vous avez déjà réalisé une route 8C. Quelle est la différence? Quel fait caractérise le degré de difficulté d'une route 8C? J'ai déjà gravi 2 8C en France, il n'y en a que 2. 2 8C en France, il y a un 8C en Angleterre et un en Allemagne. Donc c'est la cotation maximale. J'ai réussi les 2 qui sont en France. Et pour moi, un 8C, c'est quelque chose de aléatoire. C'est-à-dire que c'est vraiment le maximum à l'heure actuelle, c'est le maximum de la difficulté. On pourrait peut-être grimper plus dur, mais il faut trouver la voie. C'est ça le problème, c'est trouver l'itinéraire avec les prises et l'essayer. Quand j'ai gravi le 8C, par exemple, à Bioux, ça m'a pris 3 jours de travail pour le gravir au bout du 3e jour. Par contre, le 8C que j'ai gravi à une falaise qui s'appelle Vox, j'ai mis peut-être en tout 8-10 jours à essayer tous les jours pour à la fin à enchaîner la voie. Et quant à la douleur, par exemple le mal au doigt? Quand on a mal au doigt, moi quand j'ai mal au doigt, j'arrête de m'entraîner, j'arrête de grimper. Si j'ai mal à la peau, c'est pas possible de résister. C'est ça le problème un peu en escalade, c'est que l'entraînement passe par grimper, ça passe par les doigts. C'est une petite partie du corps. Et c'est vrai que dès qu'il y a un problème au doigt, c'est plus possible de grimper. Donc on pourra aller plus loin, pousser les limites de l'entraînement au niveau de tout le corps, des muscles et tout, mais après c'est les doigts qui suivent plus. Il faut se concentrer. Comme dans tous les sports, quel que soit le niveau de pratique, on s'aperçoit quand on n'est pas concentré, on fait mal. Même par exemple un cuisinier, il se coupera un doigt s'il n'est pas bien concentré sur sa tâche.
Est-ce qu'il y a d'autres escaladiers dans le monde que vous admirez? Bien sûr, il y a beaucoup de grimpeurs que je côtoie, de forts grimpeurs, la plupart des forts grimpeurs que je connais. Je les admire pas parce que admirer, c'est admirer un dieu. Pour moi, ce ne sont pas des dieux, on est tous des humains. Donc j'admire personne. Je les aime bien comme des copains, parfois, comme des concurrents, comme des adversaires. Ça dépend des rapports amicaux que nous avons entre nous. De route die Raboutou voor ons klimt is La Mission, genoemd naar de Rambo 2-film The Mission. La Mission is een moeilijke boulderpassage. Een passage dus met overhangende bulten, met scherpe, pijnlijke grepen. Omdat in de route geen rustpassage is opgenomen, vergt hij dus veel van de lichamelijke en geestelijke conditie. Moeilijkheidsgraad 8B. En Raboutou zal hem proberen roodpunt te beklimmen. Met andere woorden, in één keer, zonder na een val in het touw opnieuw te moeten beginnen. En nu is het Ad van der Horst die als zekeraar fungeert.
kan het nog beter en overtuigender dan Raboutou hier heeft laten zien. Hij bedwingt deze moeilijke en conditievretende 8B-route dus roodpunkt. Wolfgang Gülich, een van de pioniers van het sportklimmen, beschrijft deze jonge sport als volgt. De kick zit hem in het ontdekken van zichzelf, fysiek en psychisch. Het mobiliseren van extreme energieën, de perfecte beheersing van de handeling. Sportklimmen betekent het geheel doordenken, alle bewegingen tot in het kleinste detail perfectioneren, de stress kanaliseren en in nieuwe energie omzetten, zich overgeven aan een totale concentratie. Raboutou's mening over de ontwikkeling van deze sport is natuurlijk positief. Hij verklaart het waarom. Je pense que l'escalade s'est beaucoup développée sur le côté médiatique, disons. Elle a atteint un pic et elle est plutôt en train de redescendre. Sur le côté démocratisation, donc il y a beaucoup de gens qui continuent à faire de l'escalade. Et donc par exemple au baccalauréat pour les étudiants, l'escalade c'est une option. Donc ça prouve que l'escalade est en train de grandir. Avec la création de murs un petit peu partout dans les villes, dans les gymnases, on s'aperçoit qu'il y a de plus en plus de jeunes qui grimpent. Et donc l'escalade est en plein essor. Stel dat jij je enthousiasme wil overbrengen op een aspirant sportklimmer. Hoe krijg je hem dan zo gek om eraan te beginnen? Wat zeg je dan tegen hem? Dat vind ik een hele moeilijke vraag die je nou stelt. Ten eerste moet hij al sportklimmen leuk vinden. Ten tweede moet ik hem eerst een tijdje gezien hebben op de achtergrond. Dat ik dus niet zomaar naar hem toe ga en zeg van joh, je moet dit en je moet dat. Want dan kan hij dus terugvallen naar niks. Je moet hem eerst zijn eigen gang laten gaan en zeker niet te jong starten. Dus 16, 17 is te jong. Dan moet je hem nog zelf laten gaan. Ik vind het een heel speciaal wereldje, zeker het klimwereldje. Ik heb het idee, ik durf niet voor andere sporten te spreken of dat niet zo is, maar voor het klimmen in ieder geval dat het een hele heel amicaal wereldje is. Ik denk dat sportklimmen een grote toekomst heeft. Althans een langdurige. Of het echt een massasport wordt is maar zeer de vraag. Omdat je toch te veel voor moet doen om op een hoog niveau te komen. Il y a beaucoup de grimpeurs qui pensent que l'escalade c'est le muscle. Mais c'est vrai que c'est important d'avoir de la force. La force on la travaille, c'est facile à travailler la force à la limite. Mais par contre avoir une bonne tête, être motivé et toujours face à l'objectif, arriver au sommet, c'est le plus important et je crois que c'est ça qui conditionne l'ascension.